Het ambachtskwartier De Tol in Venray bestaat 10 jaar en daar werd donderdag 31 augustus bij stilgestaan. Het feest startte met een welkomstwoord van de manager en de coach dagbesteding Eva Koenen. Ook werden er bloemen uitgereikt als dank voor het vele werk wat is verzet. Eva heeft hard gewerkt de afgelopen 10 jaren in mindere en betere tijden. En hoe staat het er nu voor? Het staat er heel goed voor. We zijn weer begonnen met allemaal activiteiten. Met de wijk ook in combinatie met de geïndiceerde dagbesteding van de zorggroep. En we zijn weer bezig met allemaal dingen organiseren. Kienmiddagen, frietavonden en 5 dagen in de week ook de dagbesteding voor de mensen die een indicatie hebben. Ouderen kunnen deelnemen via een aanvraag bij de gemeente en er zijn veel vrijwilligers die zorgen dat alles kan blijven draaien. Waarom is dit zo belangrijk voor ouderen? Nou, vooral de eenzaamheid onder ouderen is heel groot. Mensen die veel hulp nodig hebben ook. Mantelzorg die wat ondersteuning nodig heeft. En gewoon een leuke dag hebben, dat vinden de mensen gewoon heel belangrijk. En het gevoel dat ze nog meetellen op deze leeftijd, dat is gewoon heel belangrijk. Dus ik denk dat dat de grootste dingen zijn waar mensen voor hier komen. En dat sommige mensen, de partner, wat tijd heeft voor zichzelf af en toe, is ook wel eens nodig. En mensen dan toch hun week goed besteden op deze manier. De drempel om hier te komen, is die hoog of is die laag? Voor sommige mensen is het wel hoog, omdat ze natuurlijk niet weten waar ze terechtkomen, wat er precies gaat gebeuren. Maar op het moment dat mensen dan toch hier komen, zijn ze heel snel gewend. Mensen voelen zich allemaal thuis en welkom en meteen opgenomen in de groep. Dus dat hoor je wel heel veel. Het jubileum werd gevierd met een lekker drankje, een goed verzorgde en uitgebreide barbecue. En op de achtergrond was de troubadour bekende liedjes aan het zingen en werd er vrolijk meegezongen. Naar aanleiding van de uitnodiging was er veel animo. 90 mensen, dus zijn er heel veel. Ja, we hebben iedereen uitgenodigd van het ambachtkwartier. Dus de koopwoningen en de huurwoningen. En alle cliënten, vrijwilligers, personeel van de dagbesteding. Het Groene Kruis, wat hier ook nog met een kantoortje zit. De wijkraad hebben we uitgenodigd. Bepaald personeel van de zorggroep nog. De toekomst is hoopvol volgens Eva. Maar er is genoeg te doen en te ontwikkelen. Het loopt echt als een trein en we hopen ook dat we in de toekomst meer kunnen gaan organiseren. Zoals misschien met Pasen, met Kerstmis, de speciale feestdagen, daaromheen nog een keer een brunch of dat soort dingen. Dat we dat gewoon steeds meer kunnen gaan doen. En de samenwerking met de gemeente, die waarschijnlijk ook hard nodig is, hoe is dat? Ook steeds meer. Wij zijn ook steeds vaker uitgenodigd bij bijeenkomsten op de gemeente. En ook hier in de wijk. En het is natuurlijk ook de vraag van de gemeente om steeds meer te organiseren. Want mensen blijven langer thuis en er moet gewoon iets gedaan worden. Dat iedereen tevreden is, blijkt uit de reacties van cliënten en vrijwilligers die deze dag aanwezig waren. Hoe vindt u het hier in De Tol? Heel geweldig. Ik ben hier vrijwilligster. Ik kom 2 keer in de week als vrijwilligster. En met de mensen bezighouden en met eten helpen. Af en toe kom ik wel eens een kopje koffie drinken. En verder aan activiteiten doen wij nog niet zo vaak mee. Heel geweldig. Ik woon ook hier. Dus al van begin af aan. Ja. En wat doet u zoal hier als u hier bent? Vrijwilligerswerk. 2 keer in de week. Of in de maand met frietavond en de kienavond. Prima. Goed naar de zin hier. We zitten dan wordt nog Kerstmis 11 jaar dat we hier wonen. Ik zag er in het begin er geweldig tegenop. Omdat ik altijd buiten gewoond heb, een mooie foliëren en van alles hadden we. En dan moest je in één keer van de ene dag vandaan, dan kun je niks meer. Dus dan kom je hier terecht. Nou, dat vind ik in het begin, ik zei, ze brengen mij nou geen vogelkootje toe. Ik zei, dat doe ik niet. Maar op een gegeven moment, dan zitten we toch hier. En nou, we hebben het geweldig naar de zin. Best aangenaam als je alleen thuis zit. Is het gezellig altijd. Er zitten altijd mensen om je heen. Vrienden en kennissen op een uur. Een praatje. En wat doet u dan zoal? Buiten het praatje dan? Praatjes maken. En zo worden er al 10 jaar lang praatjes gemaakt in de Tol. En laat Eva haar wensen horen.
Nou, in ieder geval dat het aantal mensen zo mag blijven, want het loopt gewoon supergoed. Voor de mensen dat het stuk welzijn niet verdwijnt. Dat is in de crisis helaas wel gebeurd. En gelukkig dat er nu weer meer geld is en er steeds meer aan welzijn besteed wordt weer. Dus dat is echt super. En gewoon dat mensen gewoon een leuke oude dag kunnen hebben. Dat vind ik heel belangrijk.